De opgezette dieren van het Koninklijk Museum voor Midden-Afrika, gelegen in Tervuren, kijken raar op wanneer Helene en straks Michel badpakken en strandkledij van de Parijse grote Nina Ricci komen showen. Helene huppelt hier bevallig rond de slurf van een olifant die in 1956 werd neergeschoten en in 1957 in het museum terechtkwam. Dikhuid is grijs. Het badpak in lycra kant geel. Michelle steekt een handje toe bij het vuur maken. Dit twee stuks, eveneens in lycra kant, is typisch voor de collectie van Nina Ricci. Het broekje wordt bedekt door een voorschootje met franjes en een elegante strik. De badpakken zijn deze zomer in lichte, soepele stoffen vervaardigd. Stofjes die als het ware een tweede huid vormen. De kleuren, vooral beige, bruin, geel en paars. Voor bedrukte stoffen worden verschillende van deze kleuren verwerkt. Hier twee modelletjes in pasteltinten. En een modieuze veehals. Strandpyjama's worden in badhanddoek, kant en nylon gemaakt. Dit model van Nina Ricci is een strandensemble in lycra. De broek heeft breed uitlopende pijpen en een lage taille. Het vestje is vooraan geknoopt. Bij deze pyjama hoort dan ook een bikini in dezelfde stof. Een bikini met alweer een typisch Nina Ricci voorschootje en een badpak. Een badpak met doorkijkring. Een badpak met bijhorend strandjurkje. Het jurkje valt heel ruim. Een hoge taille en kleine knoopjes. Soepele stof. Het badpak is zeer gekleed door het voorschootje en de strik. Een nijlkrokodil. Opgezet. En een levensecht meisje in lycra bikini. Het motief van de stof geeft de tekening van een reptiel, ook erg gevraagd deze zomer. De pelikanen van het museum van Tervuren schrikken op van Helene in een badpak met jurkje dat het huis Nina Ricci speciaal ontwierp voor minder slanke dames. Strandpyjama. Helene draagt een zwart lycra badpakje dat als een handschoen op de huid sluit. Geen steun in dit eenvoudig model. Bijzonder elegant is deze strandpenoir, of we zouden haast zeggen strandjapon. Het open empire model wordt door een lint onder de borst samengehouden. Ook bij deze japon hoort een bikini. En nu, dames, maar uitkijken naar de warme zon.